Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog. Mijn naam is Ramon. Mijn naam is de Pakketjes! De Pakketjes, yay! Vandaag gaan we naar de speelgoedwinkel, want wat gaan we doen, Sam? Mijn been. Ja, jouw speen. Jij gaat stoppen met jouw speentje. Ja. En dan gaan we een cadeautje kopen. Ja. Mag Sam een cadeautje uitzoeken en dan betaalt hij met de speen. Hé, hey Sam, slaap je nog niet? Mijn been is stuk. Je wat? Mijn been is stuk. Je speen is stuk? Ja. Hier en hier. Oh, jongen. Oh, die is inderdaad... En hier. Oh, ja, hij is nog niet helemaal stuk, nee. Maar hij gaat wel een scheur inderdaad, hè? Mm. Sam, maar ik heb een idee. Zullen wij, in plaats van dat we een nieuwe speen gaan kopen morgen... Dat je vanavond de laatste keer deze speen gebruikt. Eén keer nog. Nog één keer nog. En dat we dan helemaal gaan stoppen met de speen. En dan heb ik een heel leuk idee. Dan brengen wij de speen door in een envelop. En niet overnieuw dalen en zo. Ja. Hé, ben je nog wakker? Ja. Sam's speen is kapot. Oh. Ja, die is kapot gegaan. Want de mensen die zitten, er zit een scheur in. Nu zou je deze wegzetten, dan kan je stootje. Ja, wij zitten te denken om dan morgen deze speen in een envelop te doen. Ja. En dan gaan wij naar de speelgoedwinkel. En dan moet hij de speentje, geeft hij dan aan de speelgoedwinkel. Ja. En dan mag hij van de speelgoedwinkel een cadeautje uitzoeken. Kun je dat herinneren? Weet jij nog waar we dat van hebben? Bij wie hebben we dat ook gedaan? Bij mij. Bij jou, ja. En dan niet bij mij. Ik vond een beetje jammer dat ik hem toen had gedaan, want ik speel niet meer zo. Ja, dat klopt. Ik ben groot en ik doe met stoere dingen. Ja, het eerste racebaan had je en daar vond je echt helemaal niks aan. Toen hebben we die racebaan hebben we 2 dagen later teruggebracht. En toen heb je een chuckerton baan gedaan, maar daar heb je wel heel veel mee gespeeld. Maar Sam, vind je dat een idee? Dus dan gaan we nu voor de laatste keer deze speen. Dan een snoepje! Snoepje? Jij moet altijd snoepjes, jij vreedzak. Hé, maar luister eens. Ja. Doen we vanavond voor de laatste keer deze speen. En dan gaan wij morgen... ja, ondertussen valt Jessie gewoon even op de grond. Hé, Sam, maar luister eens. Dan gaan wij dus vanavond voor de laatste keer de speen doen. Gaan we morgen, doen we hem envelop. Gaan we naar de speelgoedwinkel. Mag jij een speelgoed uitzoeken? Maar... Dat betekent wel dat nu na 5 jaar, dat dit de laatste keer is dat jij een speentje hebt. Ja, ik heb het. Hé, maar Sam, vind je dat een leuk idee of niet? Ja. Zou je dat willen, maar heb je nooit meer een speentje, hè? Nee! Hoe je altijd van alles verzint om te treuzen om je bed in te gaan. Lopen nu, yes, hè? Sam heeft een knuffel in bed. Heeft hij daar... Kom maar naar dan. Zo. Hé, hey, onder je dekens liggen. Hé, hey, laatste keer speentje. Wow. Ik zou het heel stoer vinden. Wat zeg je dan allemaal? Ja, ik doe voor mijn eigen geld een cadeautje kopen. Je hebt nog wel spaarcentjes, maar dat is niet heel veel meer. Maar jij hebt ook wel wat centjes, dus je kan wel voor jezelf kopen. Wat ik? Die bus? Die gouden bus? Ja. Ja, die mag je ook kiezen. Jij mag zelf een cadeau uitzoeken. Yes, zou ik de auto en zou ik de te. En ik wil heel snel. Maar het kan zijn dat die gouden bus er niet meer is, hè? Dat kan. Maar we gaan gewoon morgen kijken. Er is heel veel speelgoed in de speelgoedwinkel. Mm. Je vindt vast wel iets leuks. Ja? Hey, lekker slapen. Ja, wees ik naar de eetwinkel. Een eetwinkel? Een supermarkt. Ga je lekker slapen, jongens? Lekker slapen. Tot morgen, ik ben benieuwd als er nieuwe auto's zijn. Doei. Wel slapen nu, hè? Ja. Wel rusten. Ja, ja. Ik ga toveren. Ik weet niet waar mijn konijnen zitten, dus ik ga even toveren. Kijk, de tof kwam hierin. Zonder niets te zeggen. Nou, hoe kan dit? Hoe kan dit, jongens? Ik heb dit nog nooit gezien. Oh, papa, ik weet niet wie het is.
Nou, jullie zijn tovenaars, man. Kijk, dit is van school. Hoef ik niet meer te leren, want al die letters heb ik al gehad. Dit is mijn poep. Kijk. Hebben jullie op school getekend? Nee, die heb ik hier thuis getekend. Oh, oké. Ik kan hem maar even eruit halen. Er zitten nog heel veel blaadjes in. Voor duizenden. Kunnen nog meer kijkers. Wat heb je heel veel tekeningen gemaakt? Nog niet. Ik kan nog maar meer. Nu heb ik wel best veel, maar we kunnen nog meer. Ik kan poep, nog meer. Kom eens eruit. Ik moet niet alle poep, kom eens eruit. Ja, dat is toch poep. Alsof je op de wc zit. Poepie. Ik vind het wel een hele mooie poep. Er zit wel een beetje rood bij. Het is niet helemaal gezond. Kan ik toch bruin kleuren? Hey Sam. Hoe is het? Soep. Hey, wat gaan we doen? Het is de laatste nacht dat jij je spin hebt gebruikt, of niet? Mm-hmm. Kijk, misschien ga je ook een keer van die vlekken afkomen hier zo. Want dat komt ook omdat je allemaal vocht blijft hangen door de spin. Maar ja. Maar heb je vanaf voor de laatste keer met de spin geslapen? Gaan we zo naar de speelgoedwinkel brengen? Welk speeltje? Kijk, een speeltje, maar dan ben je helemaal van de spin af, hè? Want waarom is de spin eigenlijk niet goed voor je, weet je dat? Mijn tanden staan zeker. Ja, je hebt nou op zich nog wel rechte tanden, maar ze gaan steeds schever staan, hè? Hoe langer je de spin gebruikt, hoe schever jouw tanden gaan staan. En wat is er nog meer? Hij staat al steeds zo. Hij staat al iets te scheef, ja, maar dat groeit nu nog recht, dus hoeven we niet bang voor te zijn. En waarvoor is de spin nog meer slecht? Dat weet ik niet. Voor je praten, hè? Ja. Omdat jij een speentje hebt, dan krijg je een beetje een luie mond. En dan praat je een beetje onduidelijk. Daarom zit je ook op logopedie. Ja, zo. Dat is Arabisch. Maar als je dan Nederlands praat, dan is het ook... Dus daarom gaan we nu stoppen met de speen. Weet je waar dat blijkt? Nee. Op een mondje. Hallo. Oogje. Loop. Nee, was even nog één keer. Nee, iets anders. Nog kijken, sir. En mijn mond bijten. Nou ja. Hallo. Hey papa. Sam! De af! Hey! Wat? Zeg! Ja! We gaan nu de spin gaan we in de envelop doen. Ja, doe je zeggen tegen jouw spintje. Doei! Dat spintje. Doei! Alle mensen ook even doei zeggen tegen spintje. Zo, dag! Doei! Hij gaat nu officieel in de envelop. Ik mis ook een spintje, hoor. Ja, doe even ietsje verder zo. Hou je het plakrandje er vanaf. Deze, die kan je vanaf trekken. Doei, spin! Kijk eens, deze. Zo, nou dan doen we hem maar dicht. Is dit proppen? Nou is het plakrandje, nou kan je hem dicht doen en dan kan hij niet meer open. Nee. Niet. Hey Sam, kijk eens. Jouw spintje, gaan we omkleden? Ja. En dan gaan wij naar de speelgoedwinkel. Wat denk je eigenlijk wat Sam gaat kopen? Wat Sam gaat kopen? Ja. Wat ga je kopen daarvoor? Wat wil auto's? Wat wil auto's? Nee, iets anders. Ik weet niet wat ik zou doen. Weet je nog niet? Gaan we nog even kijken? Ik heb wel. Wat dan? Wat wil auto's? Toch wel wat wil auto's? Ik hou echt van wat wil auto's. Hij moet toch een cadeautje uitzoeken, jij niet? Maar kijk, want Sam, je kan ook bijvoorbeeld die politie van Lego, hè? Daar wou je nog een iets verkopen, een helikopter of zo. Hebben. Dat kan ook. Je mag één cadeau uitzoeken. Je mag zelf uitzoeken wat? Hi. Nou, nee, dat gaat heel goed dicht. Ja. Ah. Doe het dicht later. Zo. Spin Sam. Sam. Hartje bij. En een hartje. En voor wie is dat hartje dan? Voor de spin? Ja. Ah. En ik mis mijn pen. Mis je jouw spin? Nu al?
Ja, misschien even 2 dagen is moeilijk. Ja, maar ik weet zeker dat jij er heel goed kan. Heb jij centjes? Nee, je hebt toch jouw speen? De speen is jouw centje, daar betaal je mee. Nee. Echt waar? Dat is heel geheim bij de Intertoys. Als je jouw speentje inlevert, mag jij een cadeautje uitzoeken. Maar niet zijn. Nee, alleen maar speen. Alleen enig idee. Weer de Hot Wheels, is het weer te werken aan Hot Wheels? Hey, dat is hij weer. Doe je gelijk die, is dat wat je wil? Dat is heel snel. Je mag 1 cadeau, je mag zelf weten welk cadeau, maar je mag 1 cadeau kiezen. Dat weet je niet. Wou je hierna nog een... Of zullen we anders deze doen? En als je nog een gekleurde erbij doet. Ja, en deze wil ik hebben. Ja, zet weer hier neer. Ander. Maar dat is hard. We leggen het allemaal even op een rijtje. Oh, ik weet wel welke ik zou kiezen. Papa. Zijn er nog meer? Ja. Zijn er ook gekleurde dan? Zie je wel. Er is geen gekleurde dit, hè? Ja, zeker. Nee. Ja. Nu is je doet M. De vrachtwagen met de gouden auto. En wat is deze? Kies je deze, die is vlot, man. Yeah! Oh. Wat zei je? Dit is vet. En dit is eentje? Ja. Oké, dus we gaan naar de kassa. En we zeggen, ja, dat is sowieso duur. En dan zeg jij, ik wil graag met mijn speentje betalen. En dan zeg ik, oh ja, dat kan. Ja, zullen we doen? Oké, okay, let's go. Hoi. Oh, eerst deze. Want wat wil je doen, Sam? Die wil je kopen, waar wil je mee betalen? Dat is jouw speentje, hè? Je hebt opgespaard. Zodat je het autootje kon kopen. Deze? Ja, want het is de laatste dag dat jij de speen hebt, hè? En dan mocht je een cadeautje uitzoeken en dan betaalde je hem met de speen. Toch? Die en die? Ja, geef maar. Dus je hoeft de speen nooit meer terug? Ja. Stoer, hè? Kijk eens. Heb je er ook nog een mooi tasje van mij omheen? Ja, dat is een feest. Wat een muggelkoek. Nou. En dan krijg je die van mij. Oh, Sam. En dan is dit voor jou. Yes, nou wat zeg je dan? Dat is leuk. Oké, doei. Tot ziens. Tot ziens. Of deze eerst? Ja. De andere. Oh, eerst de andere. Deze. Mm-hmm. Die eerst. Hier, laat die op tafel. Zet die op tafel. We moeten even kijken. Ik kijk er wel open. Ja. Ja, moet je even. Yes. De. Ja. Oh. Wow, Sam. Hoe kan ik nou open? Zo. Wat? Wat een vette vrachtwagen! Mag je zien? Kom zo. Hé, maar die auto of die bus, jongen.
Hoe stoer is die? En nu kijk hem. Oh. Die is ook vet, hè? Heel, heel vet. Oh, Sam. Cool. En wat kan je daarmee doen? Hoor? Oh, laat zien. Zo zien alles uit. Oh, lekker warm. Mm-hmm, ja. Ja, zo. En dan? Even wassen. Kijk zo. Dan is hij echt helemaal rood, laat zien. En nu dit. Zo, laat zien. Oh, mooi man, hè? Hey, Sam. Hey, lekker slapen. Lekker slapen. Mwah. Tot morgen. Tot morgen. Ik hou van je. Dankjewel. Doei. Doei. Hey, Sam. Hey, vind je het spannend? Eerste keer zonder spelen slapen? Ja. Ja? Ik weet zeker dat jou gaat lukken. Mijn lippen zijn al eten. Ja, je lippen. Ik hoop echt, als je nou geen spintje meer hebt, dat jouw lippen sowieso minder worden goed insmeren. Eén is stuk. Eén lippen stuk? Ja, en alles niet. Alleen maar één puntje en ander niet. De ene lip wel, de andere lip niet? Nee. Nee, de onderlip wel. Bovenlip niet. Hey, lekker slapen? Vind je het spannend of valt het mee zonder spintje slapen? Van papa. Ja, vind je het spannend zonder spintje slapen of niet? Nee. Hey, de kus... Ik hou van jou, doe lekker Bobo bij je. Bobo 1. En Bobo. Hallo, ik ben Bobo. Ah! Au! Hey, lekker slapen. Ik hou van jou. En succes en ik zie jou morgen. Ja? Welterusten. Doei. Een hele goede morgen. Ik heb zojuist Sam de bakker wakker gemaakt en hij heeft vannacht voor de eerste keer zonder zijn spintje geslapen. Sam, vertel, hoe is het gegaan? Goed. Echt? Vond je het helemaal niet moeilijk? Nee. En ben je vannacht een keer wakker geworden dat je denkt, waar is mijn spin? Nee. Helemaal niks? Nee. Dus jij gewoon 5 jaar lang heb jij een spintje gehad en nu in één keer van de een tot de andere dag helemaal geen spintje meer en je hebt helemaal geen moeite mee. Echt? En dat is dus mijn zoon. Hey, bedankt voor het kijken. En Jesse ook. Jesse. Duimpje omhoog. En abonneren. En wat we heel leuk vinden, is als jullie hieronder een reactie zouden plaatsen.